Dat is de heer Kist van de Given Horse. Marius en Johannes. Heren, welkom. Ja, ik moet even een applausje voor je mooie bruggetje, want dat was echt fantastisch. Want Griekenland, nee, je had het echt heel goed gedaan. Heel goed. Wie weet kijk ik nu eindelijk eens opslag. Ja, precies. Jongens, ik begin net samen door Griekenland. Ik ken je hem van de stunts. Miami. Japan hebben jullie gezeten? Yes, yes. En je denkt, daar ken Griekenland voorbij. Ja, we gaan ons geld terughalen deze keer. Kun je dat voor mij ook meenemen? Ja, als het lukt. Ik heb deze zomer weer veel gedoneerd, kan ik je vertellen, op Kreta. Maar, Oké, nou ja, ik weet het niet. Ja, we hebben gekeken, volgens mij was het 1345 euro wat elke Nederlander kwijt was aan Griekenland. En wij gaan proberen in 1 weekend om zelfs meer terug te halen natuurlijk. Maar ja, we gaan proberen om te kijken of er iets mogelijk is. hoe kom je hierop? Ja, weet je hoort de hele tijd in het nieuws over Griekenland en je denkt, fuck, wij gaan gewoon ons geld terughalen, gaan daar muziek maken. En eigenlijk is het interessante eraan, denk ik, om te kijken. Het klinkt natuurlijk allemaal heel stom, we gaan ons geld terughalen, maar ik vind het gewoon heel interessant om te gaan kijken van, kun je daar met muziek nog wel iets bereiken dan, zeg maar? Als we dan daadwerkelijk zo weinig geld nog hebben, dan kunnen we dan een klein beetje op straat verdienen of in een kroeg spelen of zo. Willen ze daarvoor betalen? Dat gaan we checken. Ja. Zit er een idee achter van, nou, we hebben inderdaad, bijvoorbeeld als Nederlanders daaraan meebetaald. Is het letterlijk in die zin van, nou, we balen die Grieken dat geld hebben gekregen of juist niet? Verder interesseert het ons helemaal geen reet. We zaten in Vlieland en we hadden een paar duveltjes op. En dat was, yo, laten we ons geld. Ik wil mijn geld erop! Het is gewoon weer een goed project waarbij je ook in beeld kan brengen, inderdaad, wat Johannes zegt, gewoon de serieuze kant van hoe gaat het daar echt, zeg maar. Het is niet zo van, we moeten ons geld terug en helemaal niet. Het kost ook geld om daar te komen, dus het slaat helemaal nergens op uiteindelijk. Ja, waar ging je hem heen eigenlijk? Athene. Athene, dat is de hoofdstad van Griekenland natuurlijk. Ooit jij er, West? Nee, ik niet. Wow. Spannend. Ja, op zich. Ja. Wat verwacht je hem eigenlijk? Want ik bedoel, we zien natuurlijk ook de beelden van de vluchtelingen. Die ben intussen wel in Nederland omgekomen. Maar in Griekenland, daar rennen nog een heel soort vluchtelingen om. Ja, dat ook inderdaad. Ik verwacht dus eigenlijk dat we heel weinig daar gaan verdienen. En wat wel grappig is, we hebben 1 optreden staan nu in Athene. Dus die staat al. En die betalen ook 150 euro aan gage. Wat in de stad best wel oké is. Zeg maar, als wij in Amsterdam zouden willen spelen, er zijn zoveel muzikanten, dan is het niet altijd zo'n gage wat ze betalen. Dus op zich ziet dat er wel weer zonnig uit. Dan trek je 150 min 150. Hè? Ja, daar ga je al, hè? Ja, nog 1200. Ja. Ja. Hoe ga je met vliegtuig? Yes, yes. Spannend. Ja. Wanneer gaan jullie? Vrijdag, volgende week. Ja. Goh, ik ben heel benieuwd, jongens. Hij merkt nog, ja, je bent natuurlijk aan het googlen in West, misschien wel op sites, jongen. Hoe zit die muziekscene daar in Athene? Is er überhaupt een muziekscene? Ja, heb je wel. En er zijn ook straten waar echt tot 's avonds laat nog wel flink muziek gemaakt wordt. Dus ik ben ook benieuwd hoe dat is. En dat hebben we bij elke reis die we tot nu toe hebben gedaan ook. Was dat heel interessant hoe ze dat daar doen. In Japan en in Amerika was het natuurlijk helemaal gewoon een straatmuziek scene wat daar was. En dat is wel heel tof om te zien. Maar je bent intussen heel wat wend. Ja, nou ja, ik denk niet dat je eraan gewend gaat raken, een nieuw land steeds. Nee. Hoe is het waar op stuit in Griekenland? Wat zei je? Hoe is het weer? Het weer, geen flauw idee, volgens mij 20 graden of zo. Oh, dat is ook nog wel lekker, hè? Wel lekker, ja. Hoe lang gaan jullie gaan een weekend, geloof ik, hè? Ja, we gaan vrijdag en maandag gaan we weer terug. Dus we hebben niet zoveel tijd. Zullen we afspreken dat wij jullie hebben vast mobiele telefoons, smartphones. Zullen we jullie daar even bellen vrijdag? Zijn jullie er dan al of niet? FaceTime of Skype kan prima. We zijn vrijdag, hoe laat komen we aan? 12 uur zijn we er. Zou het net kunnen? Ja, precies. Ja. Nou goed, en dan de week erop moet ik even van je horen of het is gelukt natuurlijk. Ja, en hoeveel inderdaad, daar zijn wij ook benieuwd naar. Dat is, ja. Japan, Miami, kon je je volgen via blogs en dat soort dingen met filmpjes. Wat gaan jullie nu doen? Ja, we maken nu, omdat we wat korter blijven, gewoon 1 aflevering die we op Facebook willen zetten. En het is ook even een test om te kijken van, nou, als dit gewoon goed uitpakt, dan is dat gewoon heel leuk om te doen, als het ook uit kan voor ons. Ken je wel een beetje Grieks? Nee, ja, gyros. Bios. Gyros. Noorwinos. Ja, de Winos. Ja. Oh, dat is heel blij met. Ja, toch? Goed, de Given Horsios richting Griekenland. Ik wens jullie heel veel succes, jongens. Ja, dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. De volgende, Given Horse onder andere op Facebook trouwens. En na je week vrijdag jerven ze vanuit Athene. En de week erop natuurlijk dat het deelbedrag hel is. Leuk dat jullie er waren. Ja, bedankt. Ik ben bereid, Tama, jongen, hoe dit werd. Ja, iedereen is nieuwsgierig. Goed, dat weer de Given Horse.